De trouwerij is om Itenstiet hinnen, maar met het grote scherm in de Itenseel hoeven de bewoners heel neer te missen. Maar het wil graag zien, hè? De hoedjes wat en de kleren wat, hè? Zo romantisch, hè? Ja. En wat viel van de bruid? Snoeske. Mooi, hè? Eenvoudig en toch mooi, hè? Ik heb de video erin dat ik kijk vanavond allemaal terug. Ja, je wordt vaker zien. Ja, maar ik ben de familie ik net, dan mis je de helft. Je wordt voor je geld missen. Ik net, ik ben romantisch wat dat betreft, ja. Ik vind het altijd schitterend. Take the William Arthur Philip Louis. Ik hoop dat ze heel gelukkig worden met je. Ja? Nou is het een mooie dag, maar nu is het een kwestie van volgorde. En dat moet je zelf maar zien. In Friesland werd Judy gewoon trouwd. Retrietster Wieteke Kramer van de Lemmer stapt in het huwelijksboordje. Joet de grote dag. Ja, spannend hè? Ja, wel heel leuk. Echt een soort zin in. Ja, als ik wat mij kreeg van het oren, grote huwelijk. William en Kate. Ja, we hebben wat rustige pauzes gewoon. Dus ja, we hebben stiekem even kijken nog even op de televisie zien. Maar daar komt een jochtje 100. Nou ja, je zegt het. Wij hebben iets minder. Wordt het echt een koninklijk huwelijk? Het is hartstikke koninklijk. Ja, onze Lietse prins is erbij, dus het komt helemaal clear.